Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag een old school make-up tutorial. Ik ga laten zien hoe ik deze smoky silver cut crease look heb gemaakt. Ik heb al heel veel make-up tutorials gemaakt, maar ik besefte me dat er geen ene cut crease is. Ik heb dat nog nooit gedaan hier op YouTube. Ik heb wel één keer cut crease gehad bij mijn video over 2017 make-up gift sets. Daar had ik deze look, maar dan roze. En vandaag heb ik een zilveren smoky look gemaakt. Het is een beetje out of my comfort zone, want ik hou meer van goud. En dit is zilver. Maar ik vind het wel leuk. En het is een keer wat anders dan altijd maar dat gouden bronzy look. Dus ben benieuwd hoe ik deze look heb gemaakt? Dan blijf gewoon even kijken. Nou, we zijn ingezoomd zodat jullie de make-up goed kunnen zien. Het enige wat ik al heb gedaan is dagcrème opgedaan en mijn wenkbrauwen gedaan. Voor de rest heb ik nog helemaal niks gedaan. Normaal begin ik eerst met mijn gezicht en dan met mijn oogmake-up. Maar vandaag ga ik het omgedraaid doen. Ik begin eerst met mijn oogmake-up en dan pas met mijn gezichtsmake-up. Want bij iets heftigere oogmake-up looks begin ik toch liever eerst met de ogen. Want dan kun je het hier nog onder daarna goed schoonmaken. Ik ga eerst mijn ogen primen met deze oogprimer van Emit Makeup. Ik smeer dit gewoon met een kwast op allebei mijn ogen en dan echt tot aan de wenkbrauw. Dus echt helemaal ondergesmeerd. Nou, zoals je ziet zijn mijn oogleden nou een stuk witter door deze primer. Dat is natuurlijk heel fijn, want dan worden de kleuren die ik erop zet veel mooier. We gaan vandaag voor een smoky, zwart-grijzige ooglook. Ik gebruik mijn Freedom Pro 32 Palette. Ik pak eerst deze nude kleur en die gebruik ik om mijn ogen af te poederen. Deze kleur doe ik gewoon zo helemaal op mijn ogen, precies gewoon waar ik ook de oogprimer heb gedaan. Dan pak ik deze lichtere glitterkleur ernaast en die doe ik onder mijn wenkbrauwen. Hierdoor worden mijn wenkbrauwen een beetje gelift. Dan pak ik deze donker oranje kleur als transitiekleur. Ik doe deze kleur in mijn kaakboog en ik maak een soort van lijn. Ik breng het ook best wel ver naar buiten. Dit wordt gewoon de transitiekleur waarin de rest van de andere kleuren gaan worden ingeblend. En dan pak ik deze grijze kleur en die ga ik helemaal blenden in de transitiekleur. Ik ga met mijn kwast er ietsje onder en ik blijf blenden totdat het mooi in elkaar overloopt. Dit doe ik gewoon met dezelfde kwast als daarnet. Oké, nou is het hier een beetje rood, want ik heb net hier een puist uitgeknepen. Nou is het allemaal wel een beetje in elkaar geblend, denk ik. Nou gaan we verder met zwart. Ik pak hiervoor deze kwast. Dit is een iets kleinere, is niet zo fluffy. Daarmee pak ik deze zwarte kleur. En dan ga ik een soort van rand creëren hier bij mijn akkaarboog. Nou, ik heb nou gewoon zo een streep gecreëerd. En dan pak ik weer mijn fluffy kwast. En daarmee ga ik het uitblenden. Nou, ik heb het hier helemaal uitgeblend. Nou ga ik precies dat zo ook hier doen. Ik maak weer zo'n streep. Je zult nou misschien denken, wat is ze toch allemaal aan het doen? Maar straks, als je het eindresultaat ziet, snap je alles. Oké, ik heb het gevoel dat dit oog zwarter is dan dit oog. Dus ik ga even iets meer zwart hier doen. En dat ga ik gewoon weer uitblenden. En ik blend weer best wel ver door naar buiten. Oké, nou zijn we in principe klaar met het blenden. Nou gaan we met concealer de cut crease maken. Ik gebruik mijn Catrice Liquid Camouflage Concealer. En ik doe gewoon zo een beetje op mijn hand. En dan pak ik deze kwast om hem mooi zo strak te maken. Dit is een platte synthetische kwast. Ik breng eerst concealer aan op mijn lid en dan smeer ik het omhoog uit in de vorm die ik wil. Dit moet je altijd echt heel rustig aandoen. Als je dit te snel gaat doen, verpest je het en dan kun je weer helemaal overnieuw beginnen met de ooglook. Je mag met de cut crease best wel hoog gaan. Je hoeft niet alleen op je ooglid te blijven. Je gaat iets hoger en maakt een mooie, bolle, ronde soort van figuur. Dit is in principe de vorm die ik wil en dan maak ik het nog iets strakker. En dan blend ik het gewoon allemaal uit op mijn oog. Zo, deze kant is klaar. Nou ga ik dit ook doen bij die kant. Nou moet je dus precies zo ook aan die kant doen. Dat is dus altijd het moeilijke. Het is een beetje net eyeliner. Zo, nou heb ik in principe allebei de kanten gedaan. Het zal nooit allebei super precies hetzelfde worden. Dus ga daar ook niet voor. Ze moeten gewoon zoveel mogelijk als kan op elkaar lijken. Het is een beetje net als je wenkbrauwen en eyeliner. Het kan nooit precies allebei hetzelfde zijn. Dus maak je niet te druk. Dan pak ik weer deze lichte nude kleur en dan ga ik er helemaal overheen. Let wel goed op de randen dat je er niet overheen gaat. En dan moet je gewoon de kleur er een beetje op deppen totdat het niet meer plakt. Dan pak ik deze licht zilver kleur en die ga ik doen op overal waar ik de concealer heb gedaan. Ik gebruik dezelfde kwast als die ik heb gebruikt voor de concealer. Ik heb hem gewoon even schoongemaakt. En ik maak mijn kwast nat met MAC Fix Plus zodat de kleur iets heftiger wordt. Let wel op dat je echt binnen de lijnen blijft. Het is net de kleur, het is net de kleurplaat. Je moet echt binnen die lijn blijven. En ik breng de kleur echt door tot ongeveer hier. Zo, en nou ga ik dit
ook hier doen. Zo, nou hebben we helemaal zilveren ogen. Nou is het tijd voor eyeliner. Ik gebruik de Catrice Liquid Eyeliner. Ik ga nou een wing maken en de wing loopt best wel ver uit naar buiten. Helemaal tot aan waar de oogschaduw stopt. Waar de donkere matte oogschaduw stopt. En ik maak de wing een beetje omhoog. Maar ik laat die kleuren niet aan elkaar aansluiten. Nou, dit is dan de wing. Hij is echt vrij heftig. Hij gaat best wel ver door naar buiten. Meer dan hoe ik normaal zou doen. Maar ga ik het ook bij dit ook doen. Daarna pakken we een make-up doekje. Ik gebruik altijd deze van de Action. Zijn volgens mij 60 cent. En je krijgt er 25. En dan ga ik alles wat hieronder is gevallen wegvegen. En ik ga het hier onder mijn eyeliner omhoog mooi strak maken. Pas op dat je je eyeliner niet wegveegt. En dan pak ik weer een beetje concealer en dan ga ik het hieronder nog net iets strakker maken. Ik gebruik hiervoor dezelfde kwast als die ik voor mijn wenkbrauw heb gebruikt. En ik breng gewoon weer een beetje concealer aan op mijn hand. En dan ga ik het hieronder iets mooier maken. Dit hoeft niet per se eigenlijk, dit is echt gewoon extra. Als mascara gebruik ik mijn Lancôme Hypno Drama Mascara. Ik doe alleen mijn bovenwimpers, want onder ga ik nog niks doen. Ook geen oogschaduw, want dat doe ik pas als ik mijn gezicht make-up heb gedaan. Als nepwimpers gebruik ik de A19 van AliExpress. Zo, wimpers zitten erop. Ik ga nog een beetje mascara doen om mijn echte wimpers en de neppen te connecten. En om de, neppe wimpers nog iets dramatischer te maken. Zo, dat is dan klaar. Och, dit duurt altijd zo. Een cut crease duurt altijd zo lang. Dit is niet normaal. Nou, dan gaan we verder met het gezicht. Gaan we even deze wallen wegwerken. Als primer gebruik ik de NYX Studio Primer. Wat zeg ik? Ik verzin gewoon dingen. Ik gebruik de NYX Photo Loving Primer. Smeer ik gewoon weer helemaal op mijn gezicht. Ik ben echt hier allemaal op mijn gemak aan het doen, terwijl ik gewoon over een uur moet werken. Ik was weer te laat opgestaan. Weet je wat het is? Ik heb een serie ontdekt, de 100. De 100 op Netflix. En als ik een serie ontdek, dan wil ik echt al die afleveringen achter elkaar gaan kijken. Dus dan sta ik niet op. Dus ik ben nu te laat opgestaan, doordat ik die aflevering per se wilde afzien. Echt, wie is nog meer zo? Ik kan echt niet de enige zijn. Als foundation gebruik ik de Wet n Wild Photo Focus Foundation in de kleur Golden Beige. En dan ga ik het natuurlijk weer met mijn Beauty Blender helemaal uitblenden. Oh ja, op zich is het niet natuurlijk, want ik gebruik mijn Beauty Blender niet altijd meer. Ik heb nou ook deze kwast van de Kiko, die is ook echt heel fijn om je foundation uit te blenden. Al vind ik de Beauty Blender alsnog nog wel fijner, maar ik moet hem dan heel te eerst nat gaan maken. En dan moet ik steeds een trap naar beneden en ik ben altijd te lui om weer naar beneden te gaan. Dus dan gebruik ik gewoon die kwast. Ik breng even iets meer foundation aan, want ik heb op bepaalde plekken echt meer dekking nodig. Dan gebruik ik weer dezelfde concealer als die ik net voor mijn ogen heb gebruikt. En dan ga ik gewoon concealer doen onder mijn ogen, op mijn neus en op mijn voorhoofd. Niet op mijn kin, want dan wordt het echt te licht daar. Want dit is een hele lichte concealer. En dan met mijn Beauty Blender ga ik het gewoon weer uitblenden. Pas wel weer op hier, dat je niet je wing verpest. Veel mensen vragen me ook wanneer ik een Q&A ga doen. De Q&A komt eraan, maar die wil ik doen als ik 5000 abonnees heb. Dus ik ben nu bij de 3000. Dus nog 2000 te gaan en dan komt er een Q&A. Als je me toch alvast iets beter wilt leren kennen, kun je me gewoon toevoegen op Snapchat. En dan kun je iets meer zien van mijn leven. Dan pak ik mijn NYX Contour Palette en dan pak ik deze kleur om mijn neus te contouren. Dan ga ik er met mijn Beauty Blender altijd nog overheen om de randen iets meer uit te blenden. Dan pak ik mijn Beauty Bakery Translucent Powder om te gaan baken. Nou, dit laat ik dan zo even zitten. Nou ga ik de bake er lichtjes van afhalen. Nou gaan we verder onder de ogen. Ik pak eerst deze oogschaduwkleur die ik als transitiekleur heb gebruikt en die doe ik onder mijn ogen. Ik ga het onder mijn ogen heel smoky maken. Nou pak ik deze donkergrijze kleur en die doe ik ook onder mijn oog. Die doe ik er gewoon zo op met dezelfde kwast. En dan pak ik deze zwarte oogschaduwkleur. En met een iets plattere, kleinere kwast doe ik dit echt bij mijn wimperrand. En dan met de kwast van net waarmee ik de vorige kleur heb aangebracht, ga ik het uitblenden. En dan met wat er nog hier op de kwast zit, ga ik hier nog over de rand. Ik ga iets boven de zilveren kleur. Om het nog iets zwarter te maken. En dit doe ik ook bij dit oog. Dan pak ik deze zwarte coralliner van Essence en die ga ik in mijn waterrand doen. En ook bij mijn bovenste waterrand. Oh my god, ik heb het daar zwart gemaakt. Waarom moet het altijd gebeuren? En dan pak ik weer mijn Lancôme mascara en die doe ik op mijn onderste wimpers. Dan zijn mijn ogen voor nu klaar. Oh, mijn haar is zo plat. Ik heb het net gewassen, dus het is nog een beetje vochtig. Dus vandaar dat het zo plat is. Dan pak ik weer deze contourkleur en dan ga ik het even bij mijn kaken, jukbeenderen contouren. Als bronzer gebruik ik mijn Benefit Hoola bronzer.
Als blush gebruik ik deze L'Oréal Le Blush in de kleur 150. Met mijn poeder ga ik het even hieronder strak maken. Als highlighter gebruik ik deze van JIT Cosmetics in de kleur Vanilla Sky. Dit is echt een van de meest heftige highlighters die ik heb. Daarom vind ik hem ook zo mooi. Ook op mijn neus. Met een kleine kwast doe ik hem ook in mijn binnenste ooghoeken. Nou, de lippen gaan we echt super nude houden. Ik pak deze Everlasting Lip Liner van de Kiko in de kleur 402. Deze lip liner ga ik op de randen van mijn lippen doen en ik ga ermee mijn lippen een beetje contouren en inkleuren. En als lipstick gebruik ik ook deze van de Kiko in Velvet Matte in de kleur 301. Ik ben aan het twijfelen of ik het mat laat of er een gloss op doe. Ik denk dat ik het gewoon mat laat. En als setting spray gebruik ik de Chill Setting Spray van Urban Decay. En dan zijn we klaar. Nou, dit was dan het einde van mijn video. Ik hoop dat jullie hier iets aan hebben gehad. Deze look is iets moeilijker dan mijn andere tutorials, want een cut crease is altijd iets moeilijker dan een geen cut crease. Maar het is ook heel leuk om te maken en de kleuren komen er heel mooi in uit. Nou, vond je deze video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 2 video's per week, elke zaterdag en dinsdag om 1 uur. En dan hoop ik jullie snel weer te zien bij mijn volgende video. Doei!